Welkom bij Scheldemondig. Mijn naam is Jan Rubbens, presentator. En we nodigen mensen uit met passie. En deze keer passie voor Zeeuw-Vlaanderen. En met wie heb ik vandaag het genoegen? Paul van de Vijver. Paul van de Vijver. Paul, waar ben je geboren? In IJsendijken. IJsendijken. Ja, IJsendijken, hè? Hoe lang is dat geleden ongeveer? Ja, 1964, dus reken maar uit. Hè? Ja, gezegende leeftijd, joh. Je hebt net genoeg ervaring om met het leven en zo. Absoluut. Helemaal goed. Ja. Maar als ik van de Vijver zeg, dan zeg ik natuurlijk de dierenartsfamilie. Jouw grootvader, om daarmee te beginnen. Vertel. Nou, mijn grootvader was ook al dierenarts, praktiserend in Biervliet. En mijn vader, die is, toen hij dierenarts afgestudeerd was in IJsendijk, heeft hij de praktijk overgenomen en heeft zich daar gevestigd. Overigens, als je het over mensen met passie hebt voor Zeeuw-Vlaanderen, dan heb je hem te pakken. Ja. Die kwalificatie voor mij, ik voel me zeer betrokken, maar mijn vader die had echt Maar ik zou enorme zeggen, de passie, appel valt niet ver van de boom. Nou goed, Daar gaan we het zo over hebben. Hè? Precies, je krijgt wel mee. Ja, oké. En dat familiegebeuren, dat was ook een broer van jouw vader? Was daar ook bij betrokken? Ja, Karel. En mijn vader die hebben de dierenartspraktijk van mijn opa voortgezet. Ja. Dus in eerste instantie mijn vader. En toen Karel afgestudeerd was, kon die linea recta, die was zeer welkom dat hij erbij kwam. Oh ja. En als je nu ziet wat het inmiddels geworden is, ik geloof dat er iets van 16 dierenartsen inmiddels daar rond. Ja. Dus mijn broers die hebben het samen ook weer met anderen. Ja. Maar die heten dan geen Van de Vijver meer, hoewel we die achternaam nog wel eens toedichten. Maar in ieder geval, zo is dat verder gegroeid. Ja. Ah, mooi zo. Ja. Maar ik wil het natuurlijk even hebben over de passie voor Zeeuw-Vlaanderen van jouw vader Paul. Je hebt wat boeken meegebracht. Ja. Die hebben jouw moeder beschikbaar gesteld. Ja. Licht even toe. Wat heb je bij? Nou, ik heb wat dingetjes meegenomen. Ja. Mijn vader, die, ik moet zeggen, diep respect voor, maar die heeft iets van 125 plakboeken heeft hij, aangelegd over alles wat zich in Zeeuw-Vlaanderen en natuurlijk ook in de familiale kring afspeelde. En daar spelen een aantal dingen doorheen waar hij zich destijds sterk voor maakte als Zeeuw-Vlaming voor Zeeuw-Vlaanderen. En welke zijn dat? Ja, dat begon destijds met Zendweg, dat zenderpark. Dat wel mooi gevonden. Dus dit heeft jouw vader verzonnen als protest tegen het zenderpark? Ja, dus in de 70 jaren toen was het plotseling sprake van dat er een groot zenderpark richting IJsendijk en Hoofdplaat kwam. Samen met nog een paar anderen, Jan de Zwart is er daar eentje van, hebben die gezegd van dit lijkt wel heel makkelijk te gaan. En als je kijkt naar wat de impact is van zo'n compleet zenderpark, dan zitten wij er eigenlijk niet op te wachten. Er was best veel politieke steggel over. En uiteindelijk hebben zij gezegd van allemaal leuke aardig, maar de mening van de Zeeuw-Vlaming is helemaal nog niet gevraagd. Oh ja. En op dat moment hebben ze ook gezegd van laten we eens even kijken hoe en wat. Dus dat heeft erin geresulteerd dat er wat protestacties nogal fors op touw gezet zijn. En uiteindelijk is het nog succesvol geweest ook, waar men zei van dat ga je nooit lukken. Bleek uiteindelijk toen ze naar de gemeenteraad in IJsselstein gingen, want daar is hij uiteindelijk terechtgekomen, dat was een andere kandidaat voor dat zenderpark. Toen bleek dat ze daar eigenlijk het helemaal nog niet zo vervelend vonden om het te krijgen. En, nou goed, natuurlijk, er gebeurde veel meer, maar uiteindelijk is het ook gelukt om dat hier weg te houden. Ja, door de inspanningen van jouw vader. Maar zo'n zenderparkje, wat moet ik me daar dan bij voorstellen? Een heleboel, kijk maar in IJsselstein hoe dat staat, een heleboel masten van echt giga. Landschap. Meer dan 100 meter vervuiling, ja, zoiets. Ja. Die hoogtes. Dat moesten maar behoorlijk die bereiken. van Lopik is dat? Nee, IJsselstein. Lopik heeft er ook een, maar deze is naar maar is dat IJsselstein. soortgelijk? Dat is soortgelijk, ja. Ja. Dus dan praat je over iets. Hè? Ja. Dus eigenlijk is het, het burgerprotest heeft geresulteerd dat het niet doorging. Dat heeft in ieder geval daar een goede duw aan gegeven. Ja. Absoluut, daar ben ik van overtuigd. Ja. En heb je nog meer voorbeelden? Dat je zegt van, die wil ik ook even noemen? Nou goed, een andere, dat is ook een heel bekende wel. Dat ging over de vaste oeververbinding Westerschelde. En over welk jaar praten we dan ongeveer? Nou, dan praten we over de 80 jaren al. Want toen speelde dit al. Kijk hoe vergeeld het hele verhaal inmiddels is. Dus krantenknipsels werden door jouw vader verzameld en in dat mooie boek verwerkt. Kijk, hoe denken de Zeeuw-Vlamingen over de WOV? Oh ja. Want het punt was,
die WOV, dat was ook politiek een heel zwaar beladen verhaal. Anders dan het Zenderpark, omdat hier enorm veel belangen heen en weer gingen. Ja. En er werd heel veel over gediscussieerd. Wij kregen dat aan tafel. Als vrij kleine mannetjes kregen dat natuurlijk allemaal mee. We werden er ook volop in betrokken door mijn vader. Dus wat dat betreft was dat wel heel bijzonder. Achteraf ook zeker, hoor, want dat realiseren we op dat moment natuurlijk niet. Maar wat toen mijn vader opgezet heeft, is een enquête om de mening van de Zeeuws-Vlamingen te vragen. Ja. Maar buiten dus bij protesten betrokken, was hij ook om allerlei dingen op te bouwen. Jawel. Hè? En Nee, maar ook nog even over die WOV. Ja. Wat hij daar ook zag, wat eigenlijk heel weinig nog podium kreeg, is dat door die tunnel een professor Allard uit Gent die vertelde dat wordt een zegen voor Zeeuws-Vlamingen. Daar komt economische voorspoed van die tunnel, die zorgt dat er van alles naar Zeeuws-Vlamingen kan komen. Of naar Zeeuws-Vlaanderen kan komen. Nou, uiteindelijk, alles behalve, het ging door Zeeuws-Vlaanderen en voorzieningen die zijn dan weggetrokken. Mijn vader destijds die vroeg aandacht om de veerverbinding, in ieder geval Breskes-Vlissingen, om die nog in stand te houden uit economisch motief en om het voor de West-Vlamingen te voorkomen dat die op een isolement zouden komen te zitten. Ook voor auto's bedoel je dan als veer? Ja. Heeft jouw vader voor... Nee, daar heeft niet voor gezorgd. Daar pleit hij niet voor. Het is ook niet gelukt, want het is een fiets-voetveer. Maar hij pleitte voor dat er ook auto's over gezet zouden worden. Dat er in ieder geval nog zo'n verbinding zou blijven, om isolement te voorkomen. Oké. Maar buiten dus wat ik net zei, tegen protesten, heeft hij ook allerlei dingen gedaan. Ik noem bijvoorbeeld... Nou, trekpaardenkeuring in IJsendijken, de volkeristische dagen in IJsendijken. Ja, nou ligt hij even toe, want in 1982 kwam ik in Hulst wonen. En ja, we gingen dan met een bus door Zeeuws-Vlaanderen om te kijken wat er allemaal was. En dan kwamen we natuurlijk ook in IJsendijken terecht, joh. Geweldig. Ja, dat kan niet mis natuurlijk. Ja, nou, hoe heb je dat nou als klein manneke ervaren dat jouw vader daar dat organiseerde? Vertel. Nou, dat was heel leuk. Hij was voorzitter van het Streekmuseum in IJsendijken. En een museum was een vrij statisch iets waarvan hij dacht van, goh, toen ze op een gegeven moment de trekpaarden tentoonstelling hadden, et cetera, van wat zou er leuker zijn dan dat we die folklore, dus die geschiedenis, dat we die naar buiten brengen. Ja. En voor de mensen op een dag te beleven is. En zo is die folkloristische dag ontstaan. Met ringrijen, met chaiserijen, met allerlei ambachten. En dat was eigenlijk de achtergrond om dit te doen. En uiteindelijk was het zo dat hij was ook altijd betrokken bij de nationale in de Bos. De verkiezing van de kampioen hengst en de merries in Nederland. Ja. En op een gegeven moment had hij zoiets van, goh, het zou eigenlijk wel leuk zijn, want in Gent, Brussel overigens eerst, had je ook een verkiezing van het beste paard of hengst of merrie van België. Hoe leuk zou het zijn om die keer bij elkaar te brengen? Oh ja. En zo is die prijskamp in IJsendijken 1 keer in de 4 jaar ontstaan. Oké. En ja goed, dat is toch al iets heel bijzonders natuurlijk. Ja. En de oud-uitkundige kring natuurlijk. Ja. Heeft hij ook in het bestuur gezeten? Ja. Of, Ja. Ja. Goed, en dus ik heb dus ook vernomen natuurlijk, ook in de pers, ik ben er zelf ook geweest, dat jouw broer ook opperspreekstalmeester is dan in Ede. Ja, ja. Klopt. Mark die heeft uiteindelijk, toen mijn vader die is ziek geworden en op een gegeven moment ging dat langzaam bergafwaarts. Hij heeft zelf ook op tijd gezegd van jongens, mooi. Ja precies, het lijkt me beter dat ik het niet meer doe. Dat de jonge generatie het overneemt. Precies, dus Mark die heeft de Volkeristische Dag en de trekwedstrijd in Ede overgenomen. Ja, en je vader is natuurlijk overleden en het was heel bijzonder dat in het Mauritshof een uitvaartdienst was. Hè? Ja, het was een aparte tijd. Hè. Precies begin van de corona. Ik denk dat wij de eerste zijn geweest die het op een, toch een bijzondere manier hebben moeten organiseren. Ja. Goed, dan jouw persoon. Hoe heeft dat nou zich gereflecteerd? Hè? We hebben het al over gehad. Als klein manneken heb je dat natuurlijk ervaren. Maar jij, in mijn ogen dan, en ik denk ook van veel kijkers, passie voor Zeeuws-Vlaanderen. Vertel. Nou, je krijgt dat mee vanuit jou. Dus wat ik net zei, toen ik een klein mannetje was, dan werd er over gepraat. Een gezin met 5 kinderen, zaten met 7 aan tafel. Dus dat gaf wel reuring. En dan kwamen zienswijzen op tafel en daar werd over gediscussieerd, et cetera. En zo gaat dat zijn vlucht nemen. Nou, bij mij was het zo,
Mijn broers en de zus overigens ook zijn dierenarts geworden. Stan en ik niet. We hebben een andere richting gekozen. Ik ben bouwkunde gaan doen En waar heb je dat gedaan? in Vlissingen. Ah ja. En Was je toen extern of ging je iedere dag met... allebei. Oh, Ik je had was... eerst op en neer geprobeerd, maar toen kwam ik erachter dat het Scheldebootje elke dag en dan s'avonds om 6 uur thuis en dan nog een berg met huiswerk. Oh ja. Dat was niet zo heel handig. En wat ook wel meespeelde als er een feest was, die Dan moest laatste boot, en dat lukt ook niet altijd. Ik kan me eens bij voorstellen bij het studentenleven, ja. Precies, Goed. dus dat Dus je bent ook op kamers geweest daarin, ja. En wat ben je toen gedaan? Na je... eerst in dienst. Oh. En daarna ben ik in het commerciële leven terechtgekomen, eigenlijk op een heel aparte manier. Ja. Men zocht iemand die de regio Zeeuws-Vlaanderen voor een bedrijf wat deed in scheepvaart, industriële services, bewaking, beveiliging, noem maar op. Dat is eigenlijk puur commercieel. Oh ja. Dat ging niet goed in 1993 en toen ben ik gaan solliciteren in mijn vakgebied op advies van toenmalige directeur van de Compu, waar we veel zaken mee deden. Die zegt, Paul Jong, als jij je diploma nog een beetje van waarde wil laten houden, dan moet je met je bouwkunde aan de slag. Oh ja. Dus ben ik bij gemeente Axel terechtgekomen. Oh ja. Bouw- en woningtoezicht, projecten en vergunningen. En via daar eigenlijk vrij snel naar de woningcorporatie, waar ik vergunning verleend had voor de welsteden en vervolgens die mocht gaan realiseren als projectmanager. Zeg maar. Oh ja. Nou goed, en van daaruit wel de mogelijkheden ook gehad om in heel Zeeuws-Vlaanderen actief te zijn en daar een bescheiden steentje aan bij te mogen dragen. Hè. Maar je hebt wel een enorm netwerk natuurlijk. Ja, maar dat zit daar ook een beetje aan vast. Ja. En ik moet ook zeggen, ik ben niet zo'n figuur om voor de tv te hangen. Als er wat te doen is, dan vind ik dat nooit vervelend om er een keer bij te gaan kijken of wat dan ook. Ja, Dus, ja. zo kom je wel eens. Ja. En wat doe je momenteel dan? Want je bent dan voor jezelf begonnen, begrijp Ja, ik? ja, klopt. En hoe heet jouw bedrijf? Of wat? First Step Innovators. Allemaal innovatie, ja. Ja, IMO, dus bouw, veters van innovatie, ja. Klopt. Ja, klopt. Mooi En samen. wij proberen slimme bouwconcepten te bedenken. Ja. Daarnaast heb ik ook een ZZP en dat is wel mooi. In die ZZP mag ik bij Zorgzaam een steentje bijdragen. Zorgzaam is een fusieclub, hè, want Warmande en Curamus vanuit Hulst, Ja. die zijn de laatste jaren bijgekomen. Men is nu bezig om een integrale visie om alles op te lijnen, zeg maar. En nou goed, ik mag mijn steentje aan bijdragen om de thuis- en ouderenzorg, de huisvestingscomponent, om daar aan mee te werken. Dat Nou, dat is zeer ja, belangrijk, dat is een zeker hele mooie. met hoe dat leeftijdsopbouw is Ja. in Zeeuws-Vlaanderen. Nee, maar de toekomstbestendigheid van Zeeuws-Vlaanderen en Ja. de passendheid in de woningvoorraad, dat zijn zorgen, nee? Kun je voor de kijkers en voor mij een voorbeeld noemen? Dat je zegt van, dat Ja, wordt praktisch. Kijk naar hoe een aantal Ja. verzorgingshuizen erbij staan. Ik geloof niet dat wanneer jij de leeftijd hebt of ik, dat wij zeggen dat we daar gelukkig zouden worden. Ik denk dat de thuissituatie, in mijn geval, in jouw geval, hè, op de boeren buiten, of in ieder geval of tegen de Liniedijk, dat toch wel een... Ja. Jawel, maar goed, op een gegeven moment als dat niet meer kan, dan wil Ja. je iets anders. En zeker als je beperking bent te krijgen, dan zoek je huisvesting. Maar waar je met name als inwoner je prettig in voelt. Ja. En natuurlijk, er is ook voldoende goed aanbod, maar er is ook huisvesting waarvan je zegt van ja, dat heeft de tand destijds inmiddels wel zo'n beetje gehad, om het zo te formuleren. Ja. Nou goed, en daar moet herontwikkeling op. Ja, en hoe zie je dan de passie voor Zeeuws-Vlaanderen met onze buren, met de Belgen? Ja, een heel Doen wij dat bijzondere. goed? Doen wij dat goed? Denk het wel. Het is een kwestie van tijd en stapsgewijs. Als je het nieuwe Infact Research rapport over marktonderzoek wat er met Zeeuws-Vlaanderen aan de hand is, leest en hun forecast, dan geven die aan dat er op dit moment in onze zuidelijke randstad, Antwerpen, Gent, Brugge, dat daar een 2 miljoen mensen gehuisvest zijn. Ja. En dat er dus de komende 10 jaar wellicht 240.000 mensen bij komen. En die hebben daar geen huisvesting. Nou ja, Genoeg. ze hebben een betondecreet. Dus dat betekent dat ze niet meer buitengebieden ingaan. Dus dat het allemaal lokaal geherstructureerd zal moeten worden. Dat zal ongetwijfeld voor een groot deel lukken, maar zeker weten niet allemaal. Nou, kijk dan naar Zeeuws-Vlaanderen. Prachtig woongebied, ruimte. Ja.
En rust natuurlijk ook. Overigens hoor ik van mensen dat vanuit de Randstad die naar hier komen. Zou jij dat ook een beetje? Nou ja, goed, jij kwam van Brabant. Hè? Ja. Maar zoals die naar hier kwamen, dat veiligheid voor hen ook een belangrijk punt is. Ja. Maar hier relatief goedkopere woningaanbod dan in de Randstad. Nou goed, en je ziet nu dat langzaamaan die grenzen gaan vervagen. Dus onder allerlei druk. En ik moet zeggen, Onbegrensd Vlaanderen, chapeau. Die zorgen dat daar waar belastingtechnisch of verzekeringstechnisch, weet ik het allemaal. Dus dat mensen die geïnteresseerd ook zijn om naar Zeeuw-Vlaanderen te komen, dat die goed begeleid worden. Dat ze inzicht krijgen wat betekent het. In plaats dat ze het doen en later zeggen, had ik dit geweten, had ik dat geweten. Dus, maar al met al gaat het wel betekenen dat er veel meer vraag vanuit België naar Zeeuw-Vlaanderen komt. Ja. En daar moeten we mee oppassen. Ja. We moeten zorgen dat we de kwaliteit steeds boven de kwantiteit blijven prevaleren. En voor die balans, daar zorg jij dan voor middels je projectadviezen aan? Nou ja, wat ik in ieder geval probeer te doen, altijd en wat ik doe, is zorgen dat kwaliteit, dat altijd niet ten koste gaat van kwantiteit. Dus dat je het juiste doet en dat je ook de mogelijkheid maakt om later te anticiperen. Dus door bijvoorbeeld demontabel te bouwen, verplaatsbaar te bouwen. Zoals we toen met Woongoed gedaan hebben met de Finlandstraat. Daar hebben we woningen gezet die eventueel op te pakken zijn. Nu zullen die in Oostburg dat wellicht niet gaan meemaken. Maar als je een locatie hebt waarvan je zegt van dat kan daar wel eens een beetje moeilijk liggen. Dan kan je, als je demontabel of verplaatsbaar bouwt, dan meestal investeer je in vastgoedbeleggingen, dat is 30 tot 50 jaar. Oh ja. Dan is het afgeschreven. Dus maar als je duurzaam... Maar als je dan zegt van kijk, we zitten op locatie. Het is de vraag of die locatie ook gedurende die 30 tot 50 jaar aantrekkelijk blijft. Wellicht creëren we leegstand. Op het moment dat je verplaatsbaar bouwt en dat ook van tevoren goed organiseert dat het tegen geringe kosten te verplaatsen is, dan kan je met de markt meebewegen. Ja. Ja. En heel belangrijk ook producten van, we zitten nu allemaal op die oudere huisvesting te focussen. Maar wat krijg je? 2040, dan gaan er een aantal van ons die zijn weg. Ja. En dan krijg je een andere demografische samenstelling. Ja, dus dan zou het wel eens kunnen dat er veel te veel seniorenhuisvesting is. En die moeten dan zo duurzaam gebouwd zijn dat ze bijvoorbeeld demontabel zijn en dan ergens anders gebouwd. Ja, bijvoorbeeld. Of dat die voor andere doelgroepen om te turnen zijn. Dat soort zaken. Dus er zijn allemaal slimme ingenieuze oplossingen voor te verzinnen. Okay. Dat was het wonen en werken in Zeeuw-Vlaanderen. Dat is het wonen en werken in Zeeuw-Vlaanderen. Maar heb je ook nog hobby's? Want ik zag iets van de zomerfilmen voorbij komen. Ja. Hoe sta jij daar nu in? Nou ja, gelukkig. Want we hebben natuurlijk ondanks de COVID natuurlijk heel wat evenementen gehad die niet door konden gaan. Onder andere onze traditionele zomerfilm. Ja. Ik bedoel, met massa's op het molenbolwerk in Hulst. Geweldige entourage. Maar zullen we daar even naar kijken? Ja, dat is heel goed. Ja, we hebben even een momentje om wat te drinken. Dan kunnen we even kijken hoe dat die zomerfilm in 2018 gebeurd is. Paul, de zomerfilm, even kort, de historie, hoe is dat ontstaan? Barbara Oudenaardt is eigenlijk een beetje de grondlegger van de zomerfilm. Die zag in Antwerpen op een prachtige zomerse avond hoe er buiten film gedraaid werd. Nou, en ze had zoiets van, dat verdient Hulst eigenlijk ook wel. Ja. En met een aantal enthousiaste vrienden is ze toen begonnen. Samen met Hulst Cultureel en met steun van de gemeente. En dat is een succes geworden. En weet je, op dat moment was natuurlijk de film in Hulst, die was er op dat moment nog niet, maar die begint eraan te komen. Oh ja, de Koning van Engeland. De Koning van Engeland, precies, die is in aanbouw nu. Ja. Dus het is ook wel leuk om te vertellen dat we samen met de familie Moraes nu de contacten weer aan het leggen zijn. Ja. Om de handen ook wat in te slaan. En de locatie is in Hulst? Ja, het molenbolwerk. Dat is een perfecte, een feerieke locatie. Ja. En als slecht weer is, dat hopen we natuurlijk niet. Nee, goed, we hebben altijd een uitvalbasis naar de basiliek. Ja. Op zich wel een mooie locatie. Alleen film in de basiliek is technisch vrij lastig. Ja, en ook niet zo. En als het regent buiten en waait en weet ik het allemaal, dan is het ook niet zo heel. Kijk, zo'n zomerfilm, dat moet buiten met een temperatuur van 30 graden of zo per dag. Er zijn beelden van, die laten we zo zien. Ja. Maar dan ben ik wel benieuwd wat je met die €2000 gedaan hebt. Ja, nou, die kwam perfect van pas. Wij bestaan dit jaar 10 jaar. Oh.
En we hebben gezegd, we willen wat extra's doen, met name voor de jeugd. Vroeger hadden we een jeugdfilm op vrijdag. Sinds vorig jaar hebben we dat niet meer gedaan, want ja goed, je kan pas je film laten zien als het donker wordt. Ja. En voor de jeugd, dan beginnen we 8:45 ongeveer met die film, 9 uur, 8:45. Dus de meeste jongere jeugd, die heeft dan weinig kans, om het zo maar even te zeggen. Dus we hebben gezegd, we besteden die, en daar waren we heel blij mee, aan LED-schermen. Ja. Op de zaterdagmiddag en de zondagmiddag voor de jeugd. Dus nou kunnen we ook vertaald film kijken, gewoon overdag? Ja, ook als de zon schijnt? Ja, het was niet op zondag trouwens. Het was, op zaterdag met LED-schermen heb je een kwaliteit waarbij je prima net als in een voetbalstadion, hè? Ja, maar dat kost geld en vandaar die 2000 euro. Ja, die kwam perfect van pas. Oké, nou helemaal goed. Super. Nou, dankjewel daarvoor. Ik denk dat wij nu afscheid nemen. En dan gaan we straks ergens anders mee. Maar eerst gaan we gezamenlijk allemaal met een nieuwsgierige blik naar de zomerfilm kijken. Ja. Zullen we dat doen? Ja, perfect. Oké, dankjewel. Dankjewel. Even zitten. Tot ziens. Nou, gaan we even kijken. Ja, we zijn er weer, hè? Ja, we zaten zo na te genieten en te babbelen natuurlijk. Ja. Heel gezellig. Ja. Maar er wordt natuurlijk overal gezegd van evenementen kunnen niet meer doorgaan. Maar jullie hebben toch de schoenen aangetrokken om te zeggen van... we gaan proberen om een alternatief voor de zomerfilm 2018 was dit... om in 2020 coronaproof de zomerfilm te organiseren. Precies. Nou, vertel. Nou, in het comité hadden we het erover van hoe gaan we hier nou mee om. Al maart denk ik, toen alles plat ging. En toen kwam iemand met het lumineuze idee van... hé, maar laten we er een drive-in van maken. Ah, ja. Wat we toen gedaan hebben is een locatiescan. Dus we hebben vanuit een brainstorm diverse locaties bedacht. En uiteindelijk is het Oranjebolwerk geworden in Hulst. Ja, dus dat is als je door de Gentse Poort rijdt, daarnaast... dan is de eerste bolwerk aan de linkerkant. Dat is het Oranjebolwerk. Net voordat je naar de markt rijdt. Ja. Ja. En hoeveel auto's kunnen daar dan kwijt? Een 120 ongeveer. Ja. En weet je wat leuk is van dat bolwerk? Dat is precies zo'n bolwerk als het molenbolwerk. Ja. Dus de versiering zal allemaal hetzelfde zijn. De opstelling van het scherm zal ongeveer hetzelfde zijn. Alleen nu zit niet iedereen op zijn zeiltje of op zijn doekje of op de baalstro. Maar gewoon vanuit de auto. Ja. En wat gebeurt dan nog meer? Ik neem aan dat ze in de auto moeten blijven zitten. Ja, zeker. En er zijn toiletten, dus iemand die naar het toilet moet. Het is zo, we hebben vakken gemaakt. 6 parkeervakken. Ja.
iedereen schreef in met opgave van zijn auto, een type auto. Zodat we die goed kunnen plaatsen. Hè? Dus zeg maar de Ferraris vooraan en de Land Rovers die komen dan helemaal achterop. Oh ja, samen dus met de Hummers. laag naar hoog. Waar je over elkaar heen kan kijken. Ja. Maar dus elk vak heeft gewoon een eigen iemand die zorgt voor dit vak. En begeleidt mensen als er iets aan de hand is. Zeg maar. Ja, en hoe doe je dat met ontvangst? Want de boksen, die geven geen geluid. Nee, dat gaat via de autoradio. Oh. Dus via een frequentie wordt het uitgezonden en die krijg je dus op de autoradio. Enerzijds ook om te voorkomen dat mensen het toch weer heel leuk vinden en een rondje komen doen. Ja. En zich op die wal gaan neerzetten. Zeg maar. Ja, heel vervelend, we gunnen het iedereen. Maar in deze tijd moeten we echt heel secuur met de maatregelen omgaan natuurlijk. Ja, en hoeveel mogen we dan in de auto zitten? Ja, in principe 4. 4. Maar het hangt er even vanaf. Als het in de eigen bubbel is, dan kan dat. Zijn er 4 bij elkaar geraapt, kan het in principe niet. Nee. Een stukje eigen verantwoordelijkheid. Ja, dat is eigen verantwoordelijkheid natuurlijk. Zeg, en hoe zit het nou met de popcorn? Ja, goed. Die komt weer uit Gent. Dus die maar zit hoe in doe het je dat basispakket. Hoe reik je dat uit? Of hoe gaat dat? Mensen moesten... normaal zijn we altijd gratis. Oh ja. Alleen nu hebben we gezegd van... Als we dat gratis doen, mensen komen misschien toch makkelijk weer niet opdagen als het eventjes tegen zit of even een andere prioriteit of wat dan ook. Dus we vragen toch een bedrag ervoor. En dan krijgen ze in plaats daarvoor krijgen ze een goodiepakket. Dus daarin zit de popcorn. Dus bij binnenkomst, dan gaat het raampje open en dan krijgen ze een goodiepakket. We hebben verkeersregelaars, echte verkeersregelaars. En inderdaad, zodra ze de afslag nemen naar het Oranjebolwerk, nou, dan krijgen ze een pakketje uitgereikt. Oké, en welke datum is het? 26 september. En maar het zit vol. Het zit vol? Het zit vol. Nou, gefeliciteerd. Ja, dank je. Ja, toch? Ja, dat was snel gebeurd hoor. Ja, op zaterdag ging die de lucht in en maandagochtend geloof ik dat het klaar was. Ja, ja. Nou, het voordeel is, het gaat altijd door, want de basiliek, die heb je niet hoeven te reserveren nou. Nee, maar goed, dat kan ook niet. Nee. Basiliek kan je met fatsoen op dit moment ook niet... nee, maar dat is ook niet nodig, ook, want het gaat altijd door. Hè? Ja, het gaat altijd tenminste, door. onder voorbehoud van corona natuurlijk. Nou, complimenten voor de vrijwilligers. Wat is jouw rol nou bij de zomerfilm? Nou, vorig jaar hebben we de boel wat geherstructureerd. Het was natuurlijk al 11 jaar op dezelfde manier het is klein begonnen. Barbara met Danny, die hebben het geïnitieerd. Er zijn mensen bijgekomen, dus Wouter, et cetera. En toen hebben we vorig jaar gezegd van misschien toch beter om iets meer structuur in de organisatie aan te brengen. En dat hebben we dus gedaan. En ik ben dan... Ja, voorzitter, een beetje zwaar woord hoor, maar iedereen, ja klopt, maar iedereen heeft wel een specifieke taak nu gekregen en een overzichtelijke, heldere taak om misverstanden te voorkomen. Ja, en de commissie onder leiding van Barbara, die heeft dan de film uitgekozen. Ja. Hoe heet de film? The Green Book. The Green Book. Hoe kunnen ze jullie bereiken om die trailer te zien van de Green de website en hoe luidt die? www.zomerfilm.nl. EU denk ik, of niet? Ja, goede vraag. Goeie vraag. Ze googelen het maar bij, vind je niet? Ja. Goed, Paul, heb jij nog iets toe te voegen aan de passie voor Zeeuws-Vlaanderen? Heb je nog een boodschap voor de kijkers? Hij zegt, komt allemaal naar de zomerfilm, kan niet natuurlijk. Nee, zeker niet. Nee, gebruik ons verstand alsjeblieft. En wat betreft Zeeuws-Vlaanderen, we hebben elkaar allemaal gewoon hard nodig. En het leuke van Zeeuws-Vlaanderen is, je komt elkaar nog allemaal 10 keer tegen ook. Ja, het is net een aquarium, hè? Het is af en toe net vissen. Je ziet elkaar nog alle 6 keer per dag of per week of noem maar op. Ja, als je het zo formuleert, dan ben ik het ermee eens. Oké, goed zo. Nou, zullen we het daarbij afsluiten? Ja, prima, dankjewel. Nou, jij ook bedankt voor je komst, want ik weet dat je heel druk bent. En ik hoop dat jullie een succesvolle zomerfilm hebben, 2020. Dan ga ik nu de kijkers bedanken. Prima. Beste kijkers, hartelijk dank weer voor passie voor Zeeuws-Vlaanderen. Paul van de Vijver, familie van de Vijver. Ik hoop dat u genoten hebt, ik in ieder geval wel. En wij zien elkaar in ieder geval 26 september op het Oranjebolwerk. Ben je ingeschreven? Ik ben vrijwilliger. Ja, dat is waar.